Ga je een protosimmer willen? Ja, weer zou je een protosimmer wil. Deze gaat aan de bed en dan kom ik je weer. Wie gaat thuis oppas? En dan, ja. Ik ga naar de doel lezen. Ja, volgens mij al. Die ien van Simmerwille in de Westerreen wie een groot succes. Van suppen ont het jachtseizoen tot van links naar rechts in de lette oerkes. De organisatie is dan echt positief. Het is nou een kleintje dorpsfeest, maar het is best wel groot uitpakt. Ja, klopt. Het is begonnen met een vrijdagmiddagborrel, dat weet het idee. Maar uiteindelijk is dit worden. Dus het is aardig grut, denk ik. Ja. En je hebt een nieuwe organisatie, speelt dat ook mee? Ja, misschien wil je als nieuwe organisatie gewoon een beetje bewijzen. En we hier gewoon zoiets van, ja, er moet gewoon voor de simmer nog even een leuk feestje komen in het dorp. Dus daar doen we het best voor. Ja. Ik ben jongerenwerker en zo'n goeie 2 maanden erin kreeg ik een appje van wie wil wat met jachtseizoen doen. Moest ze daarbij helpen. Dat is een beetje te horen zoals de shink is, maar het is wel echt super. Ja, super. Ja, want 1200 deelnemers, nou dat gaat wel raar. Ja, het is best een productie winnen. Maar politie is erbij, handhaving, zoals een extra meisje, dus fantastisch. En ook de beziekers gingen tieren naar hun zin. Keuze mem, die liep me stroffelen. Die zijn maar zo de voeten voor. Jongen, ik hier plat op een bek het water in. En nou droegen ze aan vanzelf weer op de zinnen. Ik ben net wie het. Sorry? Ik ben net wie het, toch? Nee. Oh, nou ja, dan valt het wel mij. Maar ik even snel net hoe het zeg maar. Ja, Dat ben ik misschien. ja oké. Ja. Kijk over. Ik zie dat je een doel in zijn bril op ha. Ja, dat klopt helemaal. Daar is ik gelijk in. Dus joh, hebben we zin in. Nou, zeker weten. En nou, ik ben ook wel heel super trots natuurlijk, want hier is mijn zoon. Is het jouw jongen? Ja, En wat is nou jouw favoriete noemer van de doel eerst? Simmerdij. Simmerdij. En waar is nou jouw jongen van de doel eerst? Die is jongt. Hij is jongen natuurlijk al een jaar. Ja, dat is ook al Maar, leer. ja, Oh, die middelste. de middelste, ja, Ronald. Mooie drukte, mooi water bij. Gaat goed, ja, zeker. Je had er ook wat vertier in. Ja, toch? Team. Goeie team. Ik ben de inpakker, hier is de kassenmeneer, dus het gaat goed. En wat is nou het populairste snoepje wat je leidt? Toch echt wel de internationale.